Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson V11. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Heb je gehoord dat je Dyson V11 raar geluid maakt? Dit kan een teken zijn dat de motor niet goed functioneert. Vaak gebeurt dit door slijtage of ophoping van vuil in de motor. Als je het probleem niet op tijd aanpakt, kan het leiden tot ernstigere schade aan je stofzuiger. Laten we nu kijken naar de benodigde gereedschappen voor deze reparatie. Je hebt een schroevendraaier nodig, een torksleutel, een nieuwe motor en een zachte doek om stof te verwijderen. Zorg ervoor dat je alles bij de hand hebt voordat je begint. Eerst moet je de Dyson V11 veilig openen. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant van de stofzuiger te verwijderen. Wees voorzichtig en zorg ervoor dat je de schroeven op een veilige plaats legt. Zodra de schroeven zijn verwijderd, kun je de behuizing voorzichtig losmaken. Het kan een beetje vastzitten, dus gebruik een zachte doek om het te helpen loskomen zonder schade aan te richten. Nu we de behuizing hebben verwijderd, moeten we de motor lokaliseren. De motor bevindt zich aan de bovenkant van de stofzuiger, onder de luchtfilter. Je kunt het herkennen aan de draden die eraan vastzitten. Ontkoppel de draden voorzichtig, waarbij je ervoor zorgt dat je ze niet beschadigt. Nu gaan we de oude motor verwijderen. Dit doe je door de torkschroeven te verwijderen die de motor op zijn plaats houden. Zorg ervoor dat je de juiste kracht gebruikt, zodat je de schroeven niet stript. Als je de motor hebt verwijderd, neem je de nieuwe motor en plaats je deze op dezelfde plek. Bevestig de torkschroeven weer en sluit de draden aan. Controleer of alles goed vastzit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat de motor is vervangen, sluit je de behuizing van de Dyson weer. Zorg ervoor dat alle clips en schroeven goed vastzitten. Controleer nogmaals of alles goed is aangesloten en test de stofzuiger om te zien of het raar geluid is verdwenen. Om ervoor te zorgen dat dit probleem in de toekomst niet opnieuw optreedt, is het belangrijk om je Dyson regelmatig schoon te maken en de filters tijdig te vervangen. Dit helpt om de motor in goede staat te houden en verlengt de levensduur van je stofzuiger. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.